Yeah, now a few weeks ago I get information that I have a possibility to come here, and yes, at the moment I give a positive sign, and I was very excited, and now I'm here. I'm very happy. What do you know about this club? Not actually much. I know it's a good club, and we'll every year fight for the Europe place, and yeah, nothing. I will give everything for this club now, and let's see. What kind of player are you? I'm a fast. I'm a defender. I can play with right foot, but I also left foot. I prefer actually left foot, and yeah, I never give up. Is that also the place you talked about with the club to play there for Heerenveen? Yes, I did. Yeah. Did you also talk with the coach of Heerenveen, Marco van Basten? Not actually yet, but I'm very excited to meet him. Yeah, that's not wrong. There's nothing wrong with it, with a coach with that big name. No. He had an amazing career when he played, and I'm sure that he has a lot to give for the players. And yeah, I definitely wait to start to work with him. Yeah. Is that one of the reasons maybe also to come to Heerenveen because of that big name as a coach? Also, yeah, also. You were playing for Hoffenheim actually. You were at a contract there. 2 times you were at loan. Is it so then disappointed that you didn't play more than 2 games for Hoffenheim? Yes, 2009 I went there from Helsinki, and yeah, only 2 games. Maybe I was a little bit disappointed, but the level from between Finland and Germany is huge, and yeah, then I went 2 times for a loan to get games, and I did well, and now I'm here. Yeah. Heerenveen had also a lot of Finnish players. Do you remember a few? Yes, Mika Väyrynen and Mika Nurmela. I know them both, and they both did well in this club, and I hope also that I will do also. Technisch directeur Johan Hansma, een nieuwe speler, Lokwenske de Mooi, Rijtala. Waarom is de keuze van op Rijtala? Nou, wij zochten een linksbenige verdediger die een toegevoegde waarde is voor Heerenveen. En daarom zijn we hartstikke blij dat hij bij ons komt. Ja, wat voor type voetballer is het? Het is een moderne verdediger. Hij is volledig tweebenig. Hij kan aardig koppen, is redelijk snel, opbouwend goed en verdedigend ook goed. En ja, wij zijn heel blij met hem. We volgen hem al een tijd. En uiteindelijk door wat omzwervingen komt hij uiteindelijk dan toch gelukkig bij ons. Hij is zelf onder andere de verdediging, maar waarschijnlijk de linksbackpositie vooral ik. Maar hij dan de concurrentie gewoon met Youssef El Akshoui, is dat ik nog heel tijd het idee? Nou, volgens mij zijn wij altijd duidelijk geweest over Youssef. En dat is niet veranderd. Youssef die mag vertrekken bij SC Heerenveen. En die komt niet meer voor in de toekomstplannen van ons. Betekent het eigenlijk dat Michel Breuer, dat hij nou echt een streep trok is, om het maar even te zeggen? Nou, Michel heeft het afgelopen jaar de linksbackpositie noodgedwongen ingevuld. Hè. We hadden daar in principe andere ideeën mee. Maar omdat dat niet helemaal uitkwam, heeft Michel op die positie zijn plek gevonden. Heeft dat ook denk ik heel erg goed gedaan. Zeker meer dan naar behoren. Kijken we ook positief op terug. Maar we zijn altijd eerlijk geweest naar Michel, maar ook naar buiten toe, dat onze voorkeur uitgaat naar een linksbenige linksback. En voor die positie dachten wij ook niet aan Michel. Nee. Zit het door nog wel open van Michel? Nou, de deur staat nog wel open, dat hebben we ook altijd gezegd. Alleen wij willen wel verder en we moeten ook eerlijk zijn naar Michel. We proberen een hele goede rechtsback nog te vinden. Als dat gaat lukken, dan moet je je ook afvragen als je een speler van het niveau van Michel op de bank wilt hebben. En dan moet hij dan zelf ook nog willen. We zijn nog lang voordat het seizoen echt begint, omdat hij al betiert voor Europees voetbalspelen. In hoeverre is deze selectie Roen? Of wil ik de vraag beter stellen, wat hebben we nog nodig? Nou, we zijn al wel blij dat het afgelopen seizoen Christopher Nordveld al in een eerdere fase is binnengekomen. We hebben natuurlijk recentelijk Marten de Roon en Mark Hoed gehaald. We zijn nog niet klaar, er moeten nog wel wat spelers bij. En er is ook nog kans dat er natuurlijk nog wat spelers bij ons gaan vertrekken. En dan hebben we het met name over Assaidi en Nassi. Ja, gewoon wij van u beginnen dat het niet meer voortgaat, al liep ik me die kans liet. Wat voor spelers wil je hem dan nog spelers onloeken? Nou, we zijn op zoek naar een rechtsback, dat is algemeen bekend. Daar willen we ook heel zorgvuldig naar kijken. Wij zoeken nog een middenvelder erbij. En op het moment dat Oussama en Luciano vertrekken, dan zullen wij ook zeker aanvallend nog iets moeten gaan doen. Ja, pas dan? Nou ja, in principe
is het zo dat Bas ook weggegaan is. Daar hebben we Mark Hoed natuurlijk voor teruggehaald. Maar die kan ook op de vleugel spelen. Dus we kijken er heel goed naar. Maar we zullen zeker dan bij vertrek van Luciano en Oussama aanvallend nog wel wat halen. Ja, maar het is net zo dat je hem zegt van Bas Dos is nou definitief voor Sibonham. Ik denk meer, je mag dan uit Wolfs weer hellen. Ik onderhoren van de spitspositie. Ik wil er nog een extra spits bij, hè? Dat zou best kunnen.